Ja. Hier is wat we doen aan whiskas. Vel erop. Ik moet hier vel van whiskas. Dit is te veel van ja? Leuk. Voilà. Het is echt een veel oudere smaak. Echt een veel oudere panieren. Echt een veel oudere smaak. Echt te lijken. Veel op zijn beste. Die is nou mijn afvoerdrankje voor die vrijdag middag. Lekker sappige baan.